you give us some change, please? The doctor said we have asthma and we gotta eat ice cream right away. Here you go. Florida Project is een hele mooie film van Sean Baker. Het gaat over een meisje, Mooney. En die woont samen met haar moeder vlak buiten Disneyland. In Florida heb je van die motels, van die hele kleurrijke motels. Waar dus blijkbaar armere mensen daar stiekem soms wonen. Dat mag officieel niet, maar dat is dan heel goedkoop. En zij woont daar met haar moeder, die zelf ook nog hartstikke jong is, een tiener. Ze spelen allemaal echt super vet. Vooral de kindjes. Gewoon, eigenlijk lijkt het alsof de camera er helemaal niet is, want ze doen gewoon hun ding. Maar kunnen ze wel echt hun emotie tonen. Ik vind de moeder echt heel sterk spelen. Hele jonge moeder, dat zet ze heel goed neer. Willem Dafoe speelt echt een soort super lieve vaderlijke rol over alle kindjes die daar wonen. Het zijn meerdere kindjes en een meisje die echt de hoofdrol speelt, dus die Mooney, die is zo, zo brutaal. Er is op een gegeven moment zo'n scène dat ze zo'n ijsje eet en hoe ze hem aankijkt en hoe ze opmerkingen maakt. Oké, I warned you. One drip and you're out. Oh, come on! Out now. It's gonna melt outside. It's melting inside too. But Bobby. Out. Het heeft gewoon heel veel dingen. Ene keer ga je mee in het plezier van die kinderen en in de vrijheid. En het volgende moment sta je te huilen omdat het eigenlijk gewoon heel triest is wat daar allemaal gebeurt. Er zit zoveel humor in en zoveel kleuren. En het einde is echt, ik heb echt keihard meegehuild.